Ja, dan heb je net een uitroepteken bij. Maar dat zou hard kennen, no? Ja, daar moeten we wel zien of zo. Dit is dus de grafische afdeling van het Museum Jouweren. Grafisch, dat is alles wat op drukking slaagt. Grafische technieken zeggen ze dan. Hij is nog een raampje eventueel. We hebben... Ja, dit... Maar ik ken een lawaai, meidje. Ik ken een lawaai, meidje. Wat is dat voor apparaat? En is dit ik zo wat de hichte van de... Het is jammer dat ik net een uitroepteken bij de hand heb van deze letter. Ik ga hier nou weer met de spatel ik er weer naar ingetopt nog. Maar nou moet het even verdeeld worden. Vandaar dat hin, want die scheep, die ronde scheep, die draait elke een stukje terug. En zo kunnen we de inkt verdelen. Die zetten we even een hele beetje die kant Een uit. beetje, Nou, dat kan. Die doet een beetje ruimte meer. ja, omdat je zijn ruimte zit, ja. Ja. Dit zijn mijn maten. Arjen is machinezetter, bij die grote machine daar. Wibberen doet allerhande dingen, bij de snijmachine bijvoorbeeld. Hij is drukker en Wim doet van alles. Van alles. En die En Joop, en wat een creatieve man je? ik maak je de zetsels, ja, ik maak je de ontwerpen. Opperhoofd noemen we dat. Het opperhoofd. Ja? Ja. Gedraagt je hem ik zo? Ja, soms wel, ja. Maar fijn, ik ga er aardig iets aan, want ik maak hier eigenlijk alle ontwerpen. Je hebt wat eigenwijs, maar ja, de oren komen uit een lettere generatie. Die kennen wel leuke dingen maken, maar op hele andere manieren. En wij binnen hier nu een keer een boekdrukafdeling. Daar moet je dan ook aan horen. No? Hier is een aanleg zo, ik heb de goede kant hebben zo. Zo. Zie je het al? Ja, dat gaat erbij. Ja. Ik heb nog wat sluit samengezet nu. Nou kan je zeggen wat er uitkomt in elk geval. Dit is dus een cliché-kast, een hele verzameling. 300 laden, maar meer dan 1000 clichétjes erin. Hier bijvoorbeeld, als je goed ziet, dit zijn alle Sinterklaasjes. Wel in spiegelschrift, Sinterklaasen, Zwarte Pieten en dat soort dingen. Voor een feestdag. Wat denk je wat er gebeurt met Christi datum, na carnaval, Pasen, voorjaar, zomer, vakantie, opruiming, vaderdag, moederdag. Overal hebben clichés voor. Die heb ik trouwens van mijn oude baas gekregen. Deze kast? Ja, van de Joodse drukkerij. Die schakelen een uur op afzet. En ik wie hier altijd als ze wie is, maar want ik wist erbij in deze kast wat er al in zit en zo. En dan zei nou, hou je maar op. Nou hou je op, dit zie je wel mis, of net? Ja, enorm, enorm. Maar ik schouw hier zo nou wel eens even heen en uit de nostalgie, zeg maar. Even zien wat de man ervan maakt. Ik wil er net beter op, eerlijk zijn, dat ik me tankeren op had. En feit dat het misgeet, hoe we er maar mee stappen. Het lijkt het me wel zo verstand doen, hè? Ja, zei je dat nog een keer? Dat staat hij beter, hè? Die stiet er mooi op. Ja, zo staat hij beter. Zo.